Vandaag hebben we een workshop gehad van de Henry Girls en twee mensen van het Injo Gospel Choir. She crosses and he gardens with little snow white feet. Het leuke is dat we de methodiek hebben uitgewisseld. Dus wij zijn pas geleden in Ierland geweest. Nienke, collega en Bam en ik. En hebben we daar een workshop gegeven. And today we're here in the theater to do a workshop with Stuck Choir. We're teaching them a few things. We're teaching them a couple of like typical Irish songs. And then we're teaching them two Henry Girls songs. One of them is called Home and the other one's called Stop Saying Forever. So yeah, we're really excited to be here, and you know, it's really nice to hear a choir singing like our songs. Today, yeah, it was great. Like, we didn't really know what to expect, like, in some ways, because, you know, we haven't worked with this choir before, we heard them before, but then when they came in and, you know, everybody was in good form, and they immediately they started learning it, and they actually learned everything really, really quickly, and that was great because we were able to work through all the material that we had planned. And I was personally, like, I was really, really touched when Maria got up and sang that song, because, like, you know, that's a song that I wrote, and I don't think I've heard somebody sing one of my songs before. It was like a really, you know, for me it was really special, like, and I actually felt like crying but I didn't. Ik vond het fantastisch. Mooie concentratie, goed gewerkt, mooi gezongen. En ik merk gewoon aan het koor de manier waarop ze het doen en hoe ze meedoen, dat ze het superleuk vinden. En dat ze het ook, ja, een soort van een eer vinden dat zo'n koor en dat de Henry Girls hier zijn, of een van de Henry Girls. Want dat is in Ierland gewoon een band die optredens heeft en toert en noem maar op. Dus ze voelen zich denk ik ook heel erg gevleid dat ze, nou ja, les krijgen, dus of een workshop krijgen van hun. Ik had echt het idee dat ze ervan hebben genoten. Straks in de stad Schouwburg moeten we het natuurlijk ook nog gaan waarmaken. Maar zover ik kan zien, gaat dat wel goed komen. Ja.